Hallo allemaal en welkom bij dag 15 van de Vlogmas. Dadelijk even lekker puzzelen. En daar komt Nookie al aan. Die denkt, ik wil ook mijn deel van de kalender. Eens even kijken, nummertje 15, die zit hier. Zo, dan heb jij je snoepje ook weer gehad. Zo. Nou, en dan ga ik eens kijken wat ik vandaag nog allemaal krijg. Als eerste ga ik de thee bekijken. Vandaag is het postvruchten. Nou, dat vind ik meer iets voor jou. Nookie, ik kan niet zeggen dat ik het heel handig vind. Zo. Ja. En op het kaartje staat Merry Christmas. Het kaartje van vandaag. En de thee van vandaag. Dit voelt weer aan als een strengetje. Ga eens even kijken wat Linda van Wolrop hier heeft gedaan. Want ik heb dus gisteren pas ontdekt. Ik wist wel dat Wolrop een Facebookpagina en ook een groep had, want daar was ik wel lid van. Maar ik heb dus gisteren pas ontdekt dat iedereen elke dag daar bij een topic post wat ze die dag in de kalender hebben. En iedereen heeft dus, tenminste degene die posten, ik hoop dat er meer zijn die kalender hebben, maar op die posten, iedereen heeft een andere kleur. Dat moet toch een werk zijn geweest om allemaal die kalenders samen te stellen. Dit is ook weer een mooie. Het is, ja, lamplicht. Het is een beetje moeilijk te zien, maar het is wat paarsig. Een beetje grijs zit erin. Ja, echt wel weer heel mooi. Het strengetje van vandaag. En dan een pakje van Karel's Atelier. Ik had vanmorgen al naar het patroon gekeken. We gaan vandaag weer twee vierkantjes haken in patroon 7. En hier zit een durabele glam in. Of ik heb het patroon nog niet helemaal goed gelezen, of er staat nog niet in wat die dan voor is. Maar dat is een glittergaren. Nou, ik ga nu eerst even puzzelen en dan ga ik dan kijken of er inderdaad nog bij stond waar dan dit mooie glittergaren voor bedoeld is. Ik kom straks weer bij jullie terug. De puzzel is klaar. Ik heb de keuken net even opgeruimd en gepoetst. Dus nu tijd voor pauze en lekker haken. Ik heb nog een keer het patroon helemaal doorgekeken. Maar er staat nergens iets van deze ga gebruiken. En vanochtend stond er ook in elke mail van we gaan vandaag meteen aan de slag met wat in het pakketje zit. En dat stond er vandaag niet bij in de mail. Dus misschien gaat dit dan nog komen. We wachten af. Ik ben op dit moment nog niet zo heel ver met de vierkantjes.
Het zijn alle twee dezelfde patronen. Zoals jullie misschien wel eens gezien hebben, dan haak ik ze gelijk op. Dus twee keer toer 1, twee keer toer 2. Ik heb nu bij allebei twee toeren gedaan. Maar ik ben nu even met iets anders bezig. Want vanavond hebben we concert met onze fanfare in het EC Theater hier in Roermond. En dan moeten we allemaal onze partijen in zo'n zwart boekje hebben zitten. Zodat als iedereen zijn muziek op de pupiter heeft staan, dat dan iedereen gewoon zo de zwarte achterkant heeft, want dat ziet er netter uit dan wanneer iedereen losse papieren op de pupiter heeft staan. Maar dat betekent dus knippen en plakken. Want de meeste zijn groter dan het boekje. Maar ik moet zeggen, op zich valt wel mee. Dit is een kleiner concert. We hebben al zo'n groter concert gehad, dan moet je meer plakken. En het is op zich ook wel fijn als het er dan in zit. Dan heb je gewoon alles lekker op een bepaalde volgorde en hoef je niet steeds overal naar te zoeken. Dit is trouwens niet eens die van mezelf. Die van mezelf heb ik al klaar. Maar ik was zo aardig om het voor mijn kinderen ook te doen. Dus dat betekent dat dit al het vierde boekje is wat ik aan het plakken ben. Maar dan is het ook klaar. Ik had er al twee maandag gedaan, eentje gisteren en nu dan deze nog als laatste. Dus ik knip en plak nog even lekker door. Dan ga ik even kijken of alle uniformen nog wel compleet in de kast liggen. Voordat ik er vanavond op het laatste moment naar moet gaan zoeken. En dan hoop ik ergens vandaag nog tijd te krijgen om te haken. Maar ja, als het niet zo is, dan komt het de volgende dag wel weer. Optreden. Dit is hoe ver ik vandaag gekomen ben met de vierkantjes. Ze zijn nog niet klaar dus, maar dat komt dan hopelijk morgen wel. Dit zal waarschijnlijk ook een iets kortere vlog zijn dan de voorgaande vlogmussen. Maar goed, ik wil bij deze de video gaan afsluiten. Ik zou het leuk vinden als jullie een duimpje achterlaten. Ook vind ik het leuk als jullie een reactie onder de video achterlaten. Want duimpjes en reacties zorgen ervoor dat mijn filmpjes beter gevonden worden. Nu volgt er nog even een stukje diamond painting van vandaag. En dan zou ik zeggen, tot morgen!